stroopwafel dan? Ik hoop toch ik dat stroopwafels net Fries kennen, maar... Een suikerbolleke. Wil je dat zeggen? Nee, Hij was op een goede rit hoor. was ik had een goede rit. Ja, wat? Het suikerbolletje bij de suikerbolleke feestdag. Elfstedentocht. Ja. Sint Maarten misschien? Sint Maarten. Hoe komt het überhaupt weer dat Fries is? Dat is echt onzin. Jereljeppen of zo. Hoe noem je dat? Jereljeppen. Ik heb echt geen idee. Er was wel zoiets met, ja dat is niet echt een feestdag denk ik, maar dat polstok hoog springen en zo, dat was zo'n ding. Iets met Friesen. Van die paarden, weet je wel? Optocht. Nee. Een beetje plat of zo soms, denk ik. Nee, ik weet wel dat ze een raar accent hebben. Raar accent. Thanks man. Duits, ja, weet je hè? Het is geen Scandinavische taal. Tenminste de taal. Dat staat hier. Maar ik snap wat je zegt, dat zijn juist. Deens klinkt ik wel. Het zijn maar wel mensen die van. Dus het klinkt niet zo Deens. Het lijkt niet echt ergens op. Het is gewoon, ja, misschien een beetje Scandinavisch-achtig of zo. God, mag in je neus. Beetje Duits, ja. Duitsachtig een beetje. Ja. Op Friesen. Limburgs! Ja toch? Of is het weer wat anders? Oh. Limburgs. Skillbeatsie, hè? 12 kilometer, 200, wat is het?